De verwijsindex Antillianen is een discriminerende maatregel ten aanzien van Antilliaanse en Arubaanse jongeren. Als je 6 maanden voor je Unie hebt betaald, of als je een drop-out bent, of als je in het justitieel bent gekomen, kun je in een databank verschijnen waarin iedereen, de gemeente, een woningcorporatie, de politie, de hulpverlening, jouw gegevens mag bekijken. Dat mag absoluut niet. Eén van de dingen, als je naar Nederland komt, uit de Antillen, uit Curaçao, uit Aruba of waar dan ook vandaan, heb je een recht. En dat is het recht om een Nederlandse burger te zijn en een Europese burger. Maar je hebt ook een ander recht, namelijk om iets van jezelf te maken. Gebruik dat recht. Wij gaan ervoor zorgen dat die maatregel die getroffen is om jullie te onderscheiden, om ons te onderscheiden als burgers van mindere kwaliteit, daar gaan we tegen vechten. Bij de Europese Raad. En denk eraan, zorg er zelf wel voor jezelf, dat je niet in die via terechtkomt. 1. Maar als je erin terechtkomt, heb je rechten. En laten wij jou voorlichten hoe je met die rechten om kunt gaan. Want je kunt dan bijvoorbeeld naar de gemeente gaan en vragen of je in die databank staat. En dan helpen wij jou verder om te kijken wat we daarmee kunnen doen. Maar wij, Antilliaanse organisaties, wij zorgen ervoor, licht ons in. Want we willen niet dat jullie, wij als tweederangs in Nederland worden beschouwd. Via verwijsindex Antillianen, daar moeten we nee tegen zeggen.